Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht ontvoering gepland door bekenden. Dat gaat over die ontvoering die op 10 januari plaatsvond bij Veres. Daar werd een ondernemer door 3 mannen meegenomen. Gewoon op klaarlichte dag. 3 gemaskerde mannen. Hij kreeg zelf ook een masker over. Werd hem veel angst aangejaagd. En aan het eind van het liedje werd hij in de Mondi achtergelaten, gedumpt. De zaak heeft tot veel ophef geleid en deze week zijn er 6 mensen aangehouden. 5 op Curaçao, 1 in Nederland. En nu meldt de Extra dat de ontvoering waarschijnlijk gepland is door een bekende. Iemand die dicht bij de ontvoerde ondernemer staat. Die hem een lesje wilde leren. Dat blijkt allemaal uit het onderzoek dat het politie tot nu toe gedaan heeft. Dat onderzoek gaat nog verder, maar is al in zeer vergevorderd stadium. Omdat er zoveel mensen zijn aangehouden. Alleen het motief, dat moet nog helemaal duidelijk worden. Boze docenten bij Geertruida Kroonschool. De docenten van de Geertruida Kroonschool in de Comanchestraat zijn boos. Ze hebben de afgelopen periode alles voorbereid voor een verhuizing, een voorlopige verhuizing, omdat het pand opnieuw opgeknapt zou worden en daarna zou er samengewerkt worden met een andere school. Klassen al helemaal leeg, alles al in voorbereiding en opeens kregen ze te horen dat de verhuizing niet doorgaat. Misschien in 2025, misschien ook niet. En daarom zijn ze naar Arbo gegaan, de dienst die zich bezighoudt met de belangen van de docenten, naar DOS gegaan om hun ongenoegen te uiten. Maar zoals het er nu uitziet gaat de verhuizing niet door en is al het voorbereidende werk voor niets geweest. Braam dient klacht in bij het Openbaar Ministerie. De voorzitter van de enquêtecommissie Hospitaal Nobo Otrobanda, Eduard Braam, is gisteren op bezoek geweest bij het Openbaar Ministerie. Hij heeft daar een aanklacht ingediend. Op die manier kan het Openbaar Ministerie de enquêtecommissie verder helpen. De voorzitter heeft dus aangifte gedaan en daarmee kan het OM helpen om de nodige informatie op tafel te krijgen. Dat is nu het verhaal. De afgelopen 2,5 maand heeft de commissie allemaal vertrouwelijke gesprekken gevoerd, onder meer met oud-ministers, over de vraag hoe kan het toch dat het hospitaal, het ziekenhuis, zo duur is geworden. Nu beginnen de openbare verhoren, maar het is nodig om alle informatie boven tafel te krijgen en daarvoor is dus die aangifte gedaan, zo luidt het verhaal. Illegale werkzaamheden bij Doezoe, dat is op Bandabouw. Naast Terracora troffen mensen van het projectteam Toezicht en Handhaving, dat is van het ministerie van VVRP, drukke werkzaamheden aan. Ik kan het niet anders omschrijven. Er werd een dak gelegd met beton. Er waren 10 verschillende plaatsen op een groot terrein waarbij allemaal werkzaamheden waren. Maar wat blijkt, er was geen vergunning voor bouwwerkzaamheden afgegeven. Ook stond het terrein op niemands naam. En dat betekent dat er dus waarschijnlijk is gebouwd op een plek waar dat helemaal niet mag, in een conserveringsgebied. Waarschijnlijk, dat is gewoon zo. De bouwwerkzaamheden zijn stilgelegd. De situatie wordt nu ook bewaakt. Alle spullen zijn in beslag genomen en de aanwezigen hebben een boete gekregen van 2500 gulden. Zomaar bouwen op een plek die niet van jou is zonder vergunning, daar wordt steeds harder tegen opgetreden door projectteam Toezicht en Handhaving. En dan gaan we naar goedkoop water voor landbouwers. Dat is een plan van Rui Sandro Seintje, minister van Economische Ontwikkeling. Een plan dat volgens eigen zeggen dicht bij zijn hart ligt. De minister heeft tegen de Extra uitgelegd dat het mogelijk moet zijn dat mensen die landbouwen, die producten verbouwen, goedkoper tarief krijgen voor water. Dat was al in het verleden zo, onder meer onder minister Whiteman, toen hij nog minister van Volksgezondheid was. Die was daar ook heel erg mee bezig. Nu is het weer opgepakt. Volgens Seintje moet er nog gekeken worden of dat niet mensen daar misbruik van maken en dat ze wel geregistreerd zijn als landbouwer. Maar belangrijk is dat we gaan nadenken dat we meer zelf moeten verbouwen en dat de overheid dat makkelijker moet maken voor de mensen die dat doen. In ieder geval goedkoper. Politie treft gestolen spullen aan en aanstaande vrijdag kunnen mensen langsgaan tussen 9 en 12 bij het politiebureau in Barber. Is dat? Ja, om te kijken of een van de spullen die aangetroffen is daadwerkelijk van hen is. Er is een inval gedaan in een huis. Er zijn heel veel spullen in beslag genomen. Het gaat om gereedschap, maar ook haarproducten, kabels. Je kunt het zo gek niet bedenken. Er waren heel veel gestolen spullen. Er wordt nu gezocht
wie de eigenaar is. Dus als je komt, neem een cedula mee, aankoopbewijs of anders een aangifte van diefstal. En dan kunnen de mensen hun spullen weer terugkrijgen. Er is op deze manier trouwens, zegt de politie, een reeks inbraken opgelost in Mandenbouw. Aruba van grijze lijst, Curaçao nog niet. Dat is nieuws van de Europese Unie. Aruba is namelijk dinsdag door de Europese Unie van de zogenaamde grijze lijst van belastingparadijzen gehaald. Curaçao staat er nog wel op. In de verklaring van de EU staat dat Aruba aan de lopende verplichtingen heeft gedaan. Bij het land draaide het specifiek om de uitwisseling van financiële gegevens. Curaçao heeft nog huiswerk te doen en staat daarom nog wel op de lijst. Eerder, vorig jaar, had Curaçao aangegeven dat ze alles aan doen om voor het eind van dit jaar weer van die lijst af te komen. Nou, even een break. Zijn we zo terug met meer nieuws. Tot zo. Bom menina Heavy Max Concrete. Na ano 2009, para mim Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo aí, nós começamos com 4 trucks de mixer, pump truck, então planta fácil. Wat nós awe. Awe, nós temos 4 trucks de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant. Com capacidade de ao menos 120 cubos por hora. Curta explicação de Ready-Mix Batching Plant está com a planta aqui, beton te worden mesclado dengan mixer de planta e não dengan truck. Dan beginnen we bij Bonaire, want vandaag is er een kort geding. En dat kort geding is aangespannen door Sarpa en Mariadal tegen minister Cooper. Mariadal en Sarpa voelen zich onheus bejegend door de luchtvaartautoriteiten op Curaçao. Daarom zijn ze naar de rechter gestapt, want ze willen via het gerecht afdwingen dat er een tijdelijke voorziening wordt getroffen als het gaat om de toestemming voor Sarpa om ook tussen de eilanden te mogen vliegen bij het uitvoeren van ambulancevluchten. Zoals bekend heeft Mariadal ervoor gekozen dat Sarpa die ambulancevluchten gaat uitvoeren. Maar er zijn problemen met de vergunningen. Minister Cooper heeft al enkele keren op het punt gewezen dat Sarpa simpelweg niet over de benodigde vergunningen beschikt en het geldende protocol tussen Curaçao en Colombia over vliegverkeer daarin ook niet voorziet. Wat hem betreft kan er dus niet gevlogen worden, maar volgens Mariadal en ook Sarpa moet er iets geregeld worden, omdat alleen op die manier de ambulancevluchten uitgevoerd kunnen worden. Vandaag is het kort geding. Als de uitspraak er is, hoort u het weer hier bij Extra Journaal. Dan gaan we naar Nederland, want daar is een ongeluk gebeurd. Er zijn 2 doden gevallen bij een groot ongeluk bij een nieuwe brug in Lochem. Het is een vreselijk ongeluk, in ieder geval het is een angstig ongeluk, omdat het tijdens bouwwerkzaamheden is gebeurd. En AD.nl heeft de volgende video geplaatst. Een journaliste van de Stentor, een lokale krant daar, was getuige van het ongeluk en maakte de volgende beelden en reportage. Mensen die zijn naar beneden gevallen. Zijn die mensen naar beneden gevallen? Nee. Ja. Oh God. Zojuist is het hier op de bouwplaats in Lochem ernstig misgegaan. Een van de bogen, de eerste boog, hing in de takels om op zijn plek vastgezet te worden. Bouwvakkers waren naar boven gekomen. Via die steigers daar bovenop stonden zij om te zorgen dat die boog uiteindelijk vastgemaakt kon worden. Waarschijnlijk knapte er een kabel. Die boog die schoot los, ging heftig heen en weer, dusdanig heftig dat het erop lijkt dat de bouwvakkers bovenop zowel geraakt zijn als ook naar beneden zijn gevallen. En dat is wat er nu zojuist gebeurd is. Bovenop, al die mensen die er bovenop stonden, die werden geraakt door het uiteinde, door het slingeren van die boog. Ja, ik ben enorm geschrokken van wat ik voor mijn eigen ogen zag gebeuren.
En ja, ik maak me ernstig zorgen over de medewerkers van de BAM die ter plekke hun werkzaamheden deden. En er is nu nog weinig zicht op wat er precies gebeurd is met de mensen, maar daar gaat onze eerste zorg naar uit, hoe het met hun is. En ja, ik hoop dat het, ik kan er eigenlijk niks over zeggen op dit moment. Het oogt niet goed en daar, ik maak me in die zin ernstig zorgen. Ik ben enorm geschrokken. Bij dat bedrijfsongeval zijn helaas 2 slachtoffers te betreuren. En 2 mensen zijn gewond geraakt en die zijn overgebracht naar het ziekenhuis. En onze gedachten gaan uiteraard uit naar de nabestaande familie. En dan gaan we naar Venezuela, want Rusland en Venezuela breiden hun samenwerking op het gebied van olie uit en stellen het gebruik van nucleaire energie voor. Dat is de uitkomst van een gesprek, van een bezoek van de Russische minister van Buitenlandse Zaken. Die was eerder al in Cuba. Hij is nu in Brazilië en tussendoor is hij naar Caracas gegaan. Daar heeft hij een gesprek gevoerd met de Venezolaanse autoriteiten. Er is opnieuw een samenwerking bereikt op het gebied van olie. Dat wordt uitgebreid. En er wordt dus gesproken over het vreedzame gebruik van nucleaire energie. Voorafgaand aan het bezoek met de Venezolaanse vicepresident Delcy Rodriguez en minister van Buitenlandse Zaken Ivan Gil, zei hij tijdens een persconferentie dat het belangrijk is dat Rusland en Venezuela samen blijven werken. Er is ook een goed contact tussen beide landen en het gebruik van het vreedzaam gebruik van nucleaire energie is volgens hem veelbelovend. Daarom wordt er ook in de komende tijd verder over gesproken. Voor de rest benadrukte Rusland blij te zijn met de steun van Venezuela. En hij noemde de ontmoeting met de Venezolaanse regering een ontmoeting vol solidariteit en samenwerking. En er is gesproken over samenwerking op het gebied van wetenschap, technologie, economie en energie. We zijn broederlijke volkeren die samenwerken voor de welvaart van Rusland en Venezuela. Aldus de Venezolaanse president Nicolás Maduro. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Morgen zijn we er weer. Ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.